Welkom Maagd mensen. Het is de tweede week van augustus. De tweede week in augustus heeft mee te maken met een succesvolle situatie wordt opgelost. Oké. Maandag, there is some sort of a situatie over some sort of a contractual overeenkomst dat sommige van jullie gaat en best wel krijgen. Het heeft mee te maken met een Leo, een boodschap vrouw en iets mee te maken met een dood visvrouw. Mensen don't recognize dat een dood visvrouw informatie was verbruikt. Dus het is nou dat mensen recognize that some sort of a contractual overeenkomst that a ram gaf a Leo a contractual overeenkomst where a boodschap person creëert some illusion over a dead fish person documentatie en informatie. En jullie maakt nou recognize dat een ram was niet goed bezig en dat de ram was degene dat gaf die informatie en documentatie aan een Leo. En de boodschap is degene dat opgevraagd een dood visvrouw documentatie en informatie om een Leo te geven. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een boodschap person. Mensen nou recognize dat deze boodschap vrouw aan haar vrienden en kennis is te ver gegaan. Mensen nou recognize that some sort of a contractual overeenkomst dat een Leo hebben, dat het is niet voor een Leo, maar de Leo hebben het gekregen van een boodschatter. En een boodschatter gebruikt een dood visperson data en informatie. Dus dit is een situatie waar mensen nou recognize some sort of a oneerlijke situatie dat was gespeeld en hoe een boodschappenvrouw heeft heel veel geld kunnen verdienen door gebruik van een dood visvrouw informatie. Oké, en mensen nou recognize. Nou, heel veel mensen nou gaan recognize dat een boodschappenvrouw en een Leo sprak de waarheid niet. Duidelijkheid is nou boven water gekomen en mensen nou recognize dat de boodschappenvrouw en een Leo hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. A corporation institution, and this is a situatie waar mensen nou recognize dat de visvrouw is dood. En deze boodschappenvrouw gaf de dood visvrouw data en informatie aan een boodschapper, aan een Leo. En doet als if deze Leo was de kind van een dood visvrouw. Ik kreeg een Leo gedrager, een dood visvrouw, documentatie en informatie. En mensen nou recognize dat is niet de Leo en de vis is niet de kind van een dood visvrouw. Dat een stembok is de kind van een dood visvrouw. Dus nou, mensen gaan nou recognize dat de stembokmoeder had haar voordat ze is getrouwd. En de mensen, een boodschappenvrouw, recognize de gat daarin dat toen de visvrouw, de dode visvrouw, de stembok, want het is haar enige kind. Ze recognize dat de vrouw heeft een getrouwde naam en gebruikt de vrouw getrouwde naam. En nou mensen recognize Jezus. Het is, want nou mensen recognize, oh, but de meisjesnaam is dus van de dode visvrouw. Maar de dode visvrouw heeft één kind en de kind is een stembok. Dus nou iedereen nou recognize wat een leugens omdat een ram het boodschap de vrouw en de dode visvrouw informatie opgevraagd zonder dat de kind, de steenbok, had geweten wat ze zat om te doen. En mensen nou gaan recognize dat deze vrouw is en was de vriendin van die dode visvrouw. En deze boodschappenvrouw heeft de dode visvrouw informatie en data doorgegeven aan iemand en nou mensen recognize hoe dat is gegaan vanwege dat die dode visvrouw data en informatie en haar kind nou recognize dat ho, iemand gebruikt mijn dode moeder informatie. En de kind is nou
situatie op te zoeken omdat de kind recognized als mijn gegevens is verbruikt, dan moet ik even controleren met de moeder informatie. En de standbok nou recognize dat die vriendin of iemand dat weet dat die moeder was dood, access de moeder dood informatie en verbruikt het. Dus mensen nou recognize Jezus, deze boodschapvrouw is echt. En mensen nou recognize dat de boodschapvrouw en haar vrienden en kennis is niet goed bezig. Omdat een scorpion gaat nou achterkomen en nou recognize wat deze mensen hebben gedaan tegen een jong Stenbosch. Omdat die moeder is overlijden. Dus die vrouw heeft haar kind, is haar enige kind. Zij is weer gaan trouwen. Door te gaan trouwen. Veel mensen veranderen niet de trouwnaam op een geboorteakte vanwege doordat die vrouw is jaar later getrouwd. Dus haar kind heeft haar meisjesnaam. Dus mensen nou recognize die verschrikkelijk dat een boodschapvrouw heeft haar eigen dode vriendin data en informatie kunnen verkocht aan haar vrienden en kennis. En mensen nou zitten om te recognize wat een oneerlijk spelletje dat was creëerd. Want nu mensen nou recognize dat die visvrouw is dood. Dus mensen nou recognize dat Elia, een kreef, een tweeling, gedrager, die hetzelfde documentatie, maar de original kind en de enige kind wat die vrouw had, is een Stenbosch. En die vrouw is hebben die moeders meisjesnaam. Dus de rest zit te leven over de getrouwde naam van de Stenbosch moeder. Dus nou iedereen gaat nou recognize Jezus Christus, de boodschapvrouw, wat een oneerlijk spelletje deze boodschapvrouw heeft gedaan. En mensen gaan nou recognize dat de boodschapvrouw heeft gelicht en bedrieger, de boodschapvrouw en zijn kennis en vrienden, heb gelicht en bedrieger en use en verbruik en creëer chaos voor de vrouw enige kind. Dus dit is een situatie waar heel veel van jullie maagdmensen gaan recognize. Deze boodschapvrouw is niet goed bezig. En die gaat nou recognize dat de Leah en de boodschapvrouw is some sort of a family lid of die moeder van de Leo is de boodschapvrouw. En de boodschapvrouw kon de Leah niet in een land of zo krijgen en heeft gebruiken. Dus die gaat nou recognize dat hetzelfde dingen gebeurt. De kind is getrouwd en heeft een extra naam. De boodschapvrouw heeft de kind data en informatie en de moeder informatie. Dus ja, de kind is koppel aan de moeder. Het is de vrouw moeder. De vrouw is haar kind wanneer ze is niet getrouwd. Dus mensen gaan nou recognize Jezus Christus. Niet iedere mensen heeft kinderen en is getrouwd. Dus de kind gedraagt aan de naam van de moeder, omdat je kan niet alleen in Nederland zien dat gebeurt, dat kinderen dragen de moeders naam. Nee, in ander land, wie is de vader en wie is de sperma, dat is degene dat draagt de naam. En daarom in ander land kinderen krijgen. Dus het is een situatie waar mensen gaan nou recognize, nee, maar dat is de meisjesnaam van die dode visvrouw. Dat is de meisjesnaam van de dode visvrouw. Dus door onderzoek, mensen gaan nou recognize dat de dode visvrouw, meisjesnaam is wat is op de geboorte achter van de Stenbosch. En dat de Stenbosch is de original eigenaar en is die enige kind voor deze dode visvrouw. Dus nu, een scorpion gaat nou recognize the foul play en how die have this en een kreef kunnen best wel, omdat de kreef had gewoon die getrouwde naam van de dode visvrouw en zit te zeggen dat, oh, het is mijn moeder. En mensen nou recognize dat is niet waar, je bent van Afrika, dat is niet je moeder. Deze persoon heeft niks mee te maken met jou. En nou mensen gaan recognize, omdat mensen is van op de hoogte dat deze vrouw, deze dode visvrouw, heeft één kind. En de één kind is een Stenbosch. En
Die vrouw, die dode visvrouw, had de kind toen zij was niet getrouwd. Dus ja, wie gaat nou, iemand gebeurt erachter even gaan veranderen omdat ik ben getrouwd? Nee, omdat de kind had zijn eigen naam van zijn vader. Dus mensen gaan nou recognize the foul play, omdat het is een situatie van culture verandering. Omdat ik was van mijn slag af toen ik heb geleerd dat in Nederland een vrouw gaf haar achternaam aan haar kind. Dat mag Pray say nee. Dames en heren, en dit is waar de overheid geeft veel geld uit. Als jij een kind heeft, jij moet weten wie is de vader. En de vader moet best wel zijn verantwoordelijkheid nemen. Ik had het niet gerecognized en zo gaat het niet in ander land. In ander land, de vader neemt zijn verantwoordelijkheid voor een kind. De kind krijgt de vaders naam. En nou mensen gaan recognize, oh my god, de rest van die mensen, de tweeling, de Leo, de Crave, hebben gewoon de getrouwde naam, de aangetrouwde naam van de stembokmoeders naam. En dat is wat ze gebruiken om gewoon chaos te creëren voor de arme stembok. Dus mensen gaan nou recognize, omdat de scorpionvrouw is nou in heel veel problemen gekomen. En de scorpionvrouw gaat even uitleggen dat ja, die is op de naam van de meisjesnaam van die moeders. En dat is de reden waarom de racegebruik. En dat is een vraag, omdat mensen gaan nou recognize dat daar is door de kind is informatie is gefalsificeerd, komt die oude informatie op. En mensen gaan nou recognize, nee, deze vrouw heeft één kind. Dus hoe kan de tweeling, hoe kan de Leo, hoe kan de Crave hetzelfde achtergrond en documentatie. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Daar is geen drieling. Oké? Daar is geen drieling. En op iedere gebeurt erachter, zie hoeveel kind iemand heeft, oké? En de situatie is dat waar je bent geboren, dat is de original, maar waar je ouders dan gekomen is en andere dingen. Want heel veel diplomaten hebben kinderen in andere landen. Heel veel mensen hebben duality van ouders met verschillende achtergrond. En dat gebeurt regelmatig en vaker in Noord-Amerika vanwege door, ja. Dus mensen gaan nou recognize, ja, maar deze crave is, en nou mensen gaan recognize dat een young crave, een young buitenlanders crave, have meer de identity. Mensen gaan nou achterkomen en recognize dat een young crave vanuit het buitenland heeft meer de identity en draagt meer de identity en die gaat alles vinden en alles boven water, omdat het scorpionvrouw is nou in problemen en deze scorpionvrouw gaat zeggen, ja, ze vraagt, de crave vraagt mij om te doen, dus nou mensen gaat recognize. Heel veel mensen gaan ook recognize dat de boodschappervrouw of een ram, een crave man, dat is een ram, hebben de documentatie en informatie van de steenbokken dode kind. Dus die gaat nou recognize dat die vrouw data is verbruikt. Omdat mensen gaan zien, hey, maar de vrouw zegt dat deze persoon is dood. Dat is de persoon, de moeder van de persoon. Daar is de informatie. Degene heeft het duidelijk verplaatst dat de moeder is dood. Dat is de moeders naam, dat ben ik. En mensen gaan recognize, oh my god. Dus mensen gaan nou recognize dat een ramman of een ram gaf een kreefvrouw die moeders naam, de dode moeders naam, dames en heren. Heel veel dingen komen boven water. Want je ziet deze onderzoek. Mensen zitten een ram en een leo onderzoek te doen. En recognize dat deze ram en deze leo en deze boodschapper afgelegen en bedrieger, omdat ze hebben de dode visvrouw, dat het informatie, dat is de steenboog, en create chaos voor de steenboog, dat
gebruikt de vrouwnaam zoiets als de vrouw is leven. Nee, in Noord-Amerika de vrouw is dood. Als de vrouw is dood in Noord-Amerika is ze dood ook in Nederland. Dus mensen gaan nou recognize, oh mijn god, de boodschap de vrouw hebben niet de waarheid gesproken. En mensen nou recognize dat de ram gaf zijn vrouw, een doodvisvrouw, informatie. En daar is waar een scorpion gaat echt vertellen dat de documentatie dat ik kreeg gebruiken, het is van de doodvisvrouw. Dames en heren, ik wens je een fijne tijd. Namaste. Het is ziek.